Jelle Soeboer en ik ben onderwijsadviseur van CEDIN. Maar ik had 10 jaar lang in het meertalig onderwijs werken. En wat nou het allermooiste van het meertalig onderwijs is dat het net alleen nog ongelooflijk belangrijk is, maar dat het echt ongelooflijk leuk is. Want stel je voor dat je dat doet en op een hele mooie internationale reis kist, of in contact komt met mensen van over de hele wereld. Waar wil dat nou net? Mijn naam is Sietske Boekjes en ik werk bij de provincie Friesland. En wij vinden Friesk en meertaligens verschrikkelijk wichtig. Echt voor die. Want het lippen met er mooi van, dus Frieske taal met er mooi van en dus in de toekomst. Ja, en ik kies ik nog voor een heel mooi vertjelling en de komst is van te hier. Van meertalig voortgezet onderwijs hoest er dus net per se een talenknobbel. Want meertalig voortgezet onderwijs is van elke en als Thomas zin haast om internationaal aan de slag te gaan. Ja, en naast het Engels is het Friesk dus echt hartstikke wichtig. Altijd hartstikke handig. Als Toon wat Fries kiest, ja, dan gaat het hartstikke goed. Maar uw taal, die toekomst, kiest bij de provincie werkje. Wat is nou mooier dan uw Frieske taal en cultuur? Dus als MVO'er, als er een streekje voor.